Het CNWW organiseert elke zomer het zomervakantiewerk. Voor kinderen die niet op vakantie gaan. Gedurende 6 weken zijn er leuke activiteiten te doen voor jongeren tussen 8 en 16 jaar. We nemen een kijkje bij een van die activiteiten. Een heuse bootcamp in klimpark Het Plateau. Vandaag staan we hier in het thema van sport. Vooral nu jongeren gamen veel meer, hebben andere eetgewoontes. Dus daar willen we ook op inspelen. Op een leuke, actieve manier. Dus ze bewegen veel, we letten op de voeding, we houden een praatje erover. Maar de fun factor blijft natuurlijk nummer 1 en daar doen we het voor. Zo krijgen de kinderen toch een beetje dat zomervakantiegevoel. Maar het zomervakantiewerk komt ook de ouders van de kinderen ten goede. Vooral door corona nu zie je dat gewoon ouders heel erg belast zijn met de kinderen. Dat ze gewoon veel meer thuis zijn. Voordat de zomervakantie begon waren ze al een paar maanden thuis. En door het zomervakantiewerk willen we hier ook extra op inspelen. En zodat we hen hier kunnen ontlasten. De bootcamp werd gegeven door Dionne Teunissen. In samenwerking met Sportschool Smeets hebben we eigenlijk een bootcampje bedacht met allemaal oefeningen. En daarbij hebben we nog teambal, superbal en trefbal gedaan. Zodat de kinderen eigenlijk ook samenwerkingsspelletjes kunnen doen en een beetje leuk kunnen spelen, vooral met het warme weer dan. En omdat het zo warm was, kreeg de ochtend nog een verfrissende wending. Ja, daarna zijn we nog naar boven gegaan om een waterspel te gaan doen. En ik ben best goed geraakt, moet ik zeggen. Dus dat was wel leuk. Dat het leuk was, zijn de kinderen met Dionne eens. Ik ben heuvel opgerend. Ik haalde het bijna niet, maar dat is heel vermoeiend. Maar ja, het was wel leuk, want ik bedoel, normaal zit ik altijd binnen en dan heb ik niks echt te doen. Dus het was wel een keer leuk om zoiets te doen. Ja, het was vrij leuk. Ik heb helaas geen zin meer om nat te worden. Maar ik heb wel de helft van de groep nat gemaakt. Dus dat was vrij geinig met al die guns. Dat was vrij leuk. Meer informatie over het zomervakantiewerk is te vinden op de Facebookpagina Jongerenwerk CNWW.